Heel goeie Joenvruut. De presentuin in Ljouwert werd via de komende 3 kwartier een speciaal programma om de dierenbetinking 2013 hinnen brengen zullen. Op radio en op televisie. Al jaren vind je in dit prachtige park de provinciale betinking plak. En deed het dan bij het défilé, maar de kroonslezing de toespraak van burgemeester Kronen van Ljouwert. En vanzelfs om 8 uur ben we 2 minuten maar al hier stil. Dat betekent dat we om die tijd hebben voor een aantal gasten die een keer op het podium ontvangen zullen. Ik praat aanstonds met Alfons Katan. Hij is 12-jarig Joods jonkje in Ljouwert zoeken van het waaaivoeren van zijn heid en zijn mem die letterlijk in concentratiekampen ombracht binnen. Maar de dierenbetinking gaat net alleen nog over de Tweede Wereldoorlog. We praten over de conflicten die no plak vinden, rondom in de wereld, mijn slachtoffers. En ik praat daarover met Michel Koopman. Hij is kapitein bij de vliegbasis hier in Ljouwert, werkzaam dus bij de Koninklijke Luchtmacht en wie 4 keer op een vredesmissie onwezig. Het komt jaloere ik muziek in dit programma. We hebben al wat van brassband Hosanna. En dadelijk speelt Rick voor u Janneke Brakels. Onder haar artiestennaam Janice zal ze dadelijk haar nieuwe single hier spelen. Want zij is ambassadrice op van het 4 en 5 mei betinkingscomité. Maar is dus muziek nou van brassband Hosanna. Brassband Hosanna, wie dat? Hier bij mij op het podium kapitein Michel Koopman, werkzaam bij de Koninklijke Luchtmacht. Dat zien we aan uw uniform. Wat is uw taak precies bij de luchtmacht? Op dit moment ben ik HPV-OGV van de vliegbasis Leeuwarden. Dat betekent in het kort eigenlijk dat ik leiding geef aan 2 bewakingspelotons van de luchtmacht. Die de bewaking doen tijdens oefeningen en tijdens vredesmissies in bijvoorbeeld Afghanistan. U past op materieel en op mensen? Dat klopt. De luchtmacht, waar de luchtmacht heen gaat staan vliegtuigen en die bewaken wij. Maar ook de mensen, mocht dat nodig zijn. U zei het al, de naam Afghanistan viel al. U bent 5 keer op een buitenlandse vredesmissie aanwezig geweest. Waar bent u geweest? Ik ben 3 keer in Afghanistan geweest. 1 keer in Kuwait en 1 keer in Kirgizië. Afghanistan, daar ben je dus in een warzone, in een oorlogsgebied. Mag je zeggen, maak je dan in de functie die u hebt ook dingen mee? Ja, natuurlijk ben je in een warzone. Er zijn natuurlijk wel op de vliegbasis een redelijk veilig gebied. Wij werken meestal op de vliegbasis. Daarentegen gaan we soms ook wel naar buiten. Maar in principe op de vliegbasis zelf is het redelijk veilig. Natuurlijk maak je dingen mee. Dan komen slachtoffers binnen op het vliegveld. Dan gaan slachtoffers weg. En ja, bijvoorbeeld een vliegveld als Kandahar, dat wordt ook wel eens beschoten met mortieren. Dus dat maak je wel mee, ja, dat klopt. Maar zelf niet in levensgevaar geweest? Nee, dat niet. Dan ben je in zo'n situatie. Verandert dat je ideeën over conflicten en het militair oplossen van conflicten? Dat niet zozeer. Ik denk dat wat we doen goed is. Dat we een helpende hand bieden. En dat idee had ik eigenlijk ook al toen we daarheen gingen. En natuurlijk heb je een heel ander referentiekader als je er nog nooit geweest bent. Maar de missies in Afghanistan hebben me eigenlijk alleen maar gesterkt in het idee dat we daar een nuttige bijdrage leveren. Dus in dat opzicht ben ik er eigenlijk alleen maar sterker over gaan denken dat het goed is hoe we het nu doen. U bent overtuigd geraakt van nut en noodzaak van zo'n vredesmissie zoals bijvoorbeeld in Afghanistan? Dat klopt, ja. Toch wordt er ook wel aan getwijfeld, ook politiek aan getwijfeld, of het nut heeft gehad. U bent er vast van overtuigd dat het inderdaad zinvol was? Ik denk dat we pas echt kunnen zien of het zinvol is geweest als we een jaar of 10, 15 verder zijn. Op kleine schaal heb ik in ieder geval gezien dat het nut heeft gehad. Kunt u een voorbeeld geven? Nou, bijvoorbeeld in 2004 ben ik in Kabul geweest en in 2006. En als je het verschil in de stad alleen al zag qua infrastructuur, maar ook de mogelijkheden voor de mensen daar, dan bracht dat sowieso al verschil. Dus dat is echt op kleine schaal. Ja, het grotere plaatje, daar moeten we wat verder voor de boeken in en wat meer verstand van hebben, denk ik. Dat kan ik niet zeggen. Dat zal de tijd ook moeten leren. Zo'n dag als vandaag, 4 mei. We zijn hier in de Prinsentuin, de provinciale dodenherdenking. Wat betekent dat voor u in het bijzonder?
Ik denk dat het een goed moment is om stil te staan en gewoon te realiseren dat vrijheid niet voor niks is. Dat er mensen zijn geweest in een verder verleden, maar ook in een wat minder ver verleden, die daarvoor het ultieme offer hebben gebracht. En dat we daar eigenlijk trots op moeten zijn op die mensen. En voor mezelf is dat een mooi moment om erbij stil te staan. Is dat voor u ook, laat ik zeggen, die historische beweegreden, die historische verhalen, reden geweest om ooit te kiezen voor een militair beroep? Ik heb wel altijd heel veel interesse gehad in de Tweede Wereldoorlog. En dat heeft er zeker wel aan bijgedragen dat ik uiteindelijk voor een baan bij Defensie heb gekozen. En er geen spijt van? Zeker niet, nee. Is het nou zo dat als je 5 keer op missie bent geweest in het buitenland, dat je dan voorlopig even niet meer hoeft of niet meer mag zelfs? Dat hangt er vanaf in welk tijdbestek je achter elkaar gaat. Dus vrijwillig kan je best wel aardig wat keren achter elkaar op missie. Er zit wel altijd een periode tussen waarin je gewoon tot rust dient te komen. Dus 5 keer, in mijn optiek, is dat goed te doen voor de mensen in de afgelopen 12 jaar. Ja. Nou, de F-16 hier in de binnenstad van Leeuwarden die, is denk ik ook wel een beetje symbool voor het thema van 4 en 5 mei dit jaar. De vrijheid is het waard om te verdedigen. Ik wil u hartelijk dank zeggen voor uw komst naar dit podium. Michel Koopman, dank u wel. Ja, dan is het nou weer tijd voor muziek van brassband Hosanna onder leiding van Ria Venema. Brassband Hosanna spelen Mid All The Traffic van Leonard Ballantine. Hierbij me ziet de ambassadrice 4 en 5 mei, Janneke Brakels, bij de fans misschien beter bekend als Genesis. Janice? Ja. Genesis is heel wat oors. Ja. Janneke Brakels, zo'n 20 jaar, zangeres, coach bist ik, hè? Ja, klopt. Ik heb zangschool, werk een soort leerlingencoach. Toen bist vregen om ambassadrice te worden voor 4 en 5 mei. De speelt morgen op het Bevrijdingsfestival in Ljouwert. Waarom bist eigenlijk vregen? Waarom ik bevregen ben? Ik vind het heel belangrijk om zo nou en dan eens goed stil te staan bij de bevrijding. En dat wij in dit land wonen is natuurlijk helemaal super. Het is net zo gewoon om in zo'n vrijheid te leven. En om dat te verbinden met muziek is natuurlijk prachtig. En om dat chantelen en ik. En morgen zullen we het vieren. En je het er even bij stilstaan bij alle mensen die te frustreren hebben. Ja.
Ja, en dit voor iets vallen. Ik zag hier tussen dat de presentatie hartstikke mooi vol aan het rennen is. Het is koud. Het misschien wel een beetje koud, maar het is wel een mooi zin misschien waar. De wien is wat lezen gong, dat is voor de muzikant ook lekker, denk ik. Dat net zo het waait. Dat is wel lekker, ja. Oké. Hey, Doos Jongs een verske, dat is die nieuwe single, hè? Ja, dat klopt. Owner of my heart is het. En dat is de jaren met die verste gitarist, Raoul Bakker. Ging naar die plakgitaar. Dan kan ik de mensen thuis op radio en op televisie vertellen dat we nou een optreden krijgen van Janice. Janneke Brakel zit ze dan gewoon in haar paspoort. Hier dus maar Raoul Bakker op gitaar. Owner of my heart. See that woman, her face shows she has something on her mind, like she's leaving her soul behind. Is she full of doubt? She wants to scream and shout, or say out loud, take care of myself. Find your own home. I love somebody else. Your time has passed. For me, this is the start. 'Cause you're no longer the owner of my it's tough, hopeless at first sight. Just tell him the truth and it will all be alright. Lying brings more anger, sowing hope is not fair. Just open your mouth and say these words if you care. Leave me alone, I'll take care of myself. Find your own home, I love somebody else. Your time has passed. For me, this is the start. 'Cause you're no longer the owner of my heart. Show some courage, stop lying to myself. Face the failure, this is not about anyone else but me. Your time has passed. For me, this is the start. Your time has passed. For me, this is the start. 'Cause you're no longer the owner of my heart. Oh, the owner of my heart. Oh, the owner of my heart. I'm the owner of my own heart. I'm the owner of my own heart. Applaus voor Janice en haar gitarist Raoul Bakker. Owner of my heart. Mooi dus ik te zien op het Bevrijdingsfestival. Dat hier in Ljouwert, Plakvinecel. Hier bij me op het podium is Alfons Catan. Meneer Catan, van harte welkom. Dank. 83 jaar inmiddels, maar nog steeds kranig van geest en leden. Dat laatste betwijfel ik, het eerste gaat geloof ik wel.
Ik wil, als u het goed vindt, even met u terug naar de tijd dat u 12 was en woonachtig was in Leeuwarden. Als Joods jongetje hebt u destijds het vreselijkste mee moeten maken. Dat is juist, maar dat is een heel verhaal en moet hier nou geloof ik niet ingebracht worden. Het komt erop neer dat mijn ouders en ik niet Joods gelovig waren. En ik plotseling ben geconfronteerd met het feit dat ik dat was naar de Duitse wetten. En mijn ouders hebben geprobeerd aan alle maatregelen van de Duitsers te ontkomen. Hetgeen uiteraard op een gegeven moment niet meer is gelukt. Toen zijn mijn vader achtereenvolgens mijn moeder plotseling opgehaald. Door Nederlandse politieagenten? Ja, door een Nederlandse politieovervalwagen. U hebt uw vader nooit meer teruggezien? Nee. Mijn vader is via de strafgevangenis, heette dat hier toen, naar Amersfoort gebracht. En van Amersfoort naar Mauthausen, waar hij naar een afschuwelijke periode van medische experimenten is vermoord. Uw moeder heeft u nog wel een beetje kunnen zien, hè? Ja, mijn moeder moest zich 3 dagen na vader melden bij de SD. Is ook naar de strafgevangenis gebracht. Zij wisten van elkaar niet dat ze in dezelfde gebouw zaten. En er waren wat toen heette goede bewakers. Die hebben zich in verbinding gesteld met de Joodse familie Van Dijk, waar ik was opgenomen toen mijn ouders weggehaald waren. En hebben gezegd, als hij langskomt, langs de strafgevangenis. U weet dat daar een breed kanaal ligt tussen de gevangenis en de weg. Dan komt zijn moeder voor de ramen, maar hij mag niet wuiven, hij mag eigenlijk niet kijken en hij moet doorlopen. En zo heb ik mijn moeder nog een keer gezien. En daarna een keer toen zij ook na informatie van goede bewakers om 6 uur 's morgens in oktober uit de gevangenis weggebracht werd. Ik heb de kans gehad toen om haar te zien, maar ze mocht mij niet zien, want anders zouden die bewakers door de mand moeten vallen. En ik heb haar dus op een grote afstand begeleid. Ook zij heeft de oorlog niet overleefd. U zelf wel? Ja, dat is ook een verhaal. Daar hebben we de tijd denk ik niet voor. Maar ik ben met die familie begin november, 6 november opgehaald. Naar Westerbork gebracht. En daarna zijn er allerlei bijzonderheden gebeurd om me heen, waar ik maar een deel van heb kunnen achterhalen. Maar het komt erop neer dat door allerlei inzet van een tante van mij, een zuster van mijn vader, het is gelukt om de Duitsers duidelijk te maken, tussen aanhalingstekens duidelijk maken, dat ik niet vol Jood was volgens de Duitse wetten, maar dat ik maar 2 Joodse grootouders had en toen werd ik ineens Ariër. En dat heeft betekend dat ik daardoor het leven heb gered. Als we even een hele grote sprong maken van die oorlogsjaren naar de situatie van nu, de periode van nu. U hebt een boek geschreven over die periode, Slagboom tussen leven en dood. En dat boek bevat naast de herinneringen aan die tijd ook een belangrijke opdracht eigenlijk voor ons, voor de mensen nu, voor de generatie nu. Ja, ik hoop dat het zo ontvangen wordt. Ik probeer te vergelijken in de situatie na de Eerste Wereldoorlog en na de Tweede Wereldoorlog. Ik zie vele overeenkomsten, sombere overeenkomsten. Probeer daar tegen te waarschuwen. Dat zit wel in dat boek, maar ook een poging om laten blijken dat we niet zoveel keus meer hebben, maar dat we er iets aan zullen moeten doen. En hoe dat precies moet, kan ik in deze maatschappij niet zomaar vertellen. Het gaat allemaal erg snel. Maar als iedereen zich beter bewust is van zijn plaats en van hetgeen we hebben, en niet zoeken naar wat we niet hebben, dan is er misschien een mogelijkheid om een omkeer in de mentaliteit te bewerkstelligen. Onder andere, wat ik hoop, in de manier waarop wij onderwijs geven. Dat is op zich uitstekend, maar de leerkrachten krijgen te weinig mogelijkheid om aandacht te wijden aan
immateriële dingen. Oftewel aan respect, aan sportiviteit. En wat ik in mijn boek ook erbij haal, humor. Zijn we niet bewust genoeg van, laten we zeggen, de privileges die wij hebben tegenwoordig? Ik denk dat die weggemoffeld worden. We leren via de televisie bijvoorbeeld, dat slaat niet op de Omroep Friesland, telkens zien dat we niet tevreden moeten zijn, dat we meer moeten kopen. Onze premier heeft het niet lang geleden nog eens aangekondigd, maar daar zit de oplossing niet in. De oplossing is dat we zien, ik heb vanmiddag tegen een van de groepen van de LSV, de vroegere hofschool, gezegd, we hebben al veel. Alleen we weten niet hoe we met elkaar om moeten gaan om niet alleen tevreden te zijn, maar ook elkaar een klein beetje gelukkiger te maken. Het woord durf ik haast niet in mijn mond te nemen, want het wordt te veel gebruikt. Wat mij opvalt is dat u het woord humor ook gebruikt. Missen we te veel humor tegenwoordig? Oei, als ik daar ja op zeg, dan krijg ik een storm van protest. Maar, Nou, als u dat vindt, dan mag u dat zeggen. nou, dat vind ik. Ja, ik vind dat een gesprek als ik met u van tevoren heb gehad, dat was doorspekt door humor en waardoor het mij ook wat makkelijker is geweest om nu hier met u te praten. En ik ben ervan overtuigd dat als we elkaar weer tegenkomen, dat we weer op een of andere manier elkaar op dat terrein ontmoeten. Dat we elkaar aan het lachen maken. Op zo'n avond ook als vanavond? Niet forceren. Nee, vanavond vind ik dat we moeten stilstaan bij alles wat er is gebeurd. Dat is zo onbegrijpelijk en zo ver van bij de mens horen, dat we nou eventjes stil moeten zijn en denken aan het feit dat dat toch maar in onze westerse wereld is kunnen gebeuren. Misbruikmakend van alle vormen van techniek. Maar het contrast met morgen moet des te scherper tot uitdrukking komen. Als we morgen maar weten waarom we feest vieren. En dat vrijheid niet alleen maar een loze kreet is, maar iets waar je echt blij mee moet zijn en wat je moet verdienen. Gaat u morgen feest vieren? Op mijn manier. Mijn vrouw en ik vieren feest door elkaar te trakteren op een reis naar Parijs. Mag u er heel veel plezier mee wensen. Dank u wel. Meneer Catan, hartelijk dank voor uw komst naar deze uitzending, deze herdenkingsuitzending. Nou, dat is mooi. Dat gebeurt net vaak, dat je applaus krijgt, dat je zo'n interview hebben. Maar wie op zijn plak, Alfons Catan. Wij nog muziek. Hier is brassband Hosanna. Brassband Hosanna spelen Mid All the Traffic.
Een van de verste zaken op zo'n herdenkingsbijeenkomst hier in de Prinsentuin in Ljouwert is een soort prijsvraag waarbij het leerlingen van het voortgezet onderwijs Maarten kennen, gedichtinsturen kennen om uiteindelijk de winnares of winnaar je vallen te letten op die bedenkingsjong. De prijsvraag is dit hier woont toch een leerlingen van klas 3B van het Sterlijk Gymnasium in Ljouwert. Zij leest haar gedicht nog voor. Graag je aandacht voor Denise Pennewaard. Vrijheid. De jongen hoort de scheidsfluiten, kijkt naar de bal, voelt de spanning van het spel, ziet de spelers, proeft de wedstrijd, ruikt de overwinning van 2013. Het meisje hoort de kogels fluiten, kijkt naar de vliegtuigen, voelt de angst van het bombardement, ziet de geweren, proeft het verdriet, ruikt de dood van 1940. De jongen lacht, wedstrijd gewonnen. Het meisje lacht, oorlog overleefd. De een, oorlog, nooit aan gedacht. De ander, vrijheid, nooit meer verwacht.
Namens het provinciaal bestuur zal de eerste krans worden gelegd door de heer Johannes Kramer, loco-commissaris van de Koning in Friesland. Hij wordt begeleid door Petra Paulsen, plaatsvervangend kabinetchef van de commissaris van de Koning. De heer Vert Krone, burgemeester van Leeuwarden, houdt nu een herdenkingstoespraak. In een tijd vol van mensen, beelden, geluiden, haast en lawaai van elke dag is het grootste eerbetoon dat we op de avond van 4 mei kunnen geven stilte. 2 minuten stilte van mensen die samen herdenken op vele plaatsen in het land, in de provincie en hier in de Prinsentuin in Leeuwarden. Vanavond herdenken we alle burgers en militairen die in het Koninkrijk der Nederlanden of elders in de wereld zijn omgekomen. Vooral tijdens de Tweede Wereldoorlog. Ze waren jong of oud, ze hadden lief en werden geliefd. Ze hadden plannen, dromen en veel talent. Maar ze werden het slachtoffer van oorlog en geweld. Van blinde haat tegen mensen. Niet om wat ze waren, maar omdat ze Jood, homo of Sindhi of Roma waren. Of ze offerden hun leven voor de strijd om de vrijheid, omdat ze zich actief verzetten tegen de Duitse overheersers. Dat mogen we nooit vergeten. Vrijheid is niet vanzelfsprekend en mag dat ook nooit worden. Dat is waar het op 4 mei om draait. Aan vrijheid moet je werken, vrijheid moet je afspreken. In de afgelopen weken is op verschillende plaatsen de bevrijding van Friesland herdacht. Zoals de bevrijding van Leeuwarden op 15 april 1945 door de Royal Canadian Dragoons. En elk jaar wappert dan ook hun vlag op die dag op het stadhuis. En wij denken dan samen met schoolklassen de verzetstrijders die zijn omgekomen, maar ook de Canadese jonge soldaten die voor onze vrijheid zijn gesneuveld. 15 april was de bevrijding van Leeuwarden. Maar de bevrijding van Friesland begon met de inval van parachutisten een week eerder in Oost-Stellingwerf. En in de week daarna werd op verschillende plaatsen in Friesland strijd geleverd. Tot op het laatste moment voerden de Duitsers represailles uit. Executies, martelingen, om het verzet en de bevrijding te breken. Het zou goed zijn om die bijzondere monumenten te herdenken. Om die in de eerste helft van april een belangrijke plaats te geven, overal in onze provincie. Bij die herdenkingen kunnen kinderen een grote rol spelen. Veel scholen hebben al een monument geadopteerd, op een plein, station, op een erebegraafplaats of zomaar langs de weg. Ze onderhouden het en leggen er op herdenkingsdagen bloemen neer. En vooral door de verhalen die ze dan horen uit de hele provincie brengen we de dodenherdenking en de bevrijdingsdag dichter bij onszelf en bij onze kinderen. Dan maken we het verleden tot iets van onszelf. Het verleden spreekt immers uit herinneringen, gedenktekens en verhalen. Bijvoorbeeld uit het verhaal van Alphonse Catan, die als kind in Leeuwarden woonde en die nu aan de kinderen vertelt dat hij net zo oud was als zij toen zijn ouders naar het kamp werden afgevoerd en nooit meer terug zijn gekomen. Het verleden zal ook spreken uit het Ieperloftspul De Oerval, dat aanstaande augustus in de Blokhuispoort zal worden uitgevoerd. Het vertelt het verhaal van een unieke verzetsdaad op 8 december 1944. Tijdens een levensgevaarlijke, gewaagde overval op de Leeuwarden gevangenis slaagde het Friese verzet erin om 51 mensen te bevrijden. Het verleden zal ook dit jaar weer spreken in het Verzetsmuseum, dat in september wordt heropend als onderdeel van het nieuwe Fries Museum. Daar zullen dan vele herinneringen, documenten en bewijzen te vinden zijn van een oorlog die ook in Friesland vele levens heeft gekost. We moeten er samen voor zorgen dat we nooit vergeten wat er is gebeurd. Zodat we ook samen ervoor kunnen waken dat het niet opnieuw gebeurt. Daar zetten we ons actief voor in door bij te dragen over de hele wereld aan vredesoperaties. Overal in de wereld.
En vanavond herdenken we ook de slachtoffers die daarbij vielen. Vrijheid spreek je af, dat is het motto van het comité 4 en 5 mei voor dit jaar. Op internationaal en nationaal niveau, maar ook op het schoolplein, op het werk, in de wijk en op straat en niet te vergeten op internet. We moeten afspreken hoe we met elkaar willen omgaan en spreken elkaar daarop aan. Soms raken afspraken versleten en moeten we ze opnieuw maken. Moeten ze worden opgepoetst. Soms moeten zaken worden rechtgezet en uitgesproken. Door dat te doen werken we actief aan vrijheid en respect voor elkaar. Het is onze verantwoordelijkheid om op die manier het bevrijdingsvuur brandend te houden. Zoals de hardlopers het bevrijdingsvuur met de fakkel levend houden als ze hier morgen terugkomen uit de tocht, de estafette uit Wageningen en ze het vuur weer terug naar Leeuwarden brengen. Steeds opnieuw nemen generaties dat over. Zo heeft ook koningin Beatrix op 30 april haar taken overgedragen aan Willem-Alexander. En ook daarmee gaf zij aan dat het tijd is voor de nieuwe generatie, een nieuwe generatie die voor nieuwe uitdagingen staat. Maar toch in wezen ook voor dezelfde uitdagingen als in 4045. Opkomen voor vrijheid van meningsuiting, vrijheid van godsdienst en van vergadering, het recht dat alle mensen in gelijke gevallen gelijk worden behandeld. Die strijd houdt nooit op. Want dat is het fundament van onze rechtsstaat. En ook het fundament van de constitutionele monarchie in onze democratie, waarin de koning symbool staat voor de eenheid. En opkomt voor de rechten en vrijheden van de burgers en bijdraagt aan saamhorigheid en respect voor de democratie. Daarin zijn onze vaderlandse geschiedenis en de geschiedenis van het Oranje-Nassauhuis nauw met elkaar verbonden. In die strijd voor vrijheid hebben veel mensen een persoonlijk offer gebracht. We zijn hen daar intens dankbaar voor. Vanavond herdenken we in stilte de doden. Morgen op 5 mei vieren we uitbundig de vrijheid. Zo houden we met elkaar het besef levend dat vrijheid een verantwoordelijkheid is. Vrijheid maken we met elkaar. De afspraak wie dat van burgemeester Kronen van Ljouwert. Waarin hij nog eens wijst op het feit dat we vrijheid vieren moeten op 4 mei. Er worden nu algemene kransen gelegd voor alle burgers die tijdens of direct na de Tweede Wereldoorlog omgekomen zijn in Europa of Azië. Omdat zij in verzet kwamen. De krans wordt gelegd door de heer en mevrouw Fokkema namens de Stichting Friesland 1940-1945. We zorgen hoe het meneer en mevrouw Fokkema de krans nou naar de standaard te brengen. Gret Fokkema. Een van de mensen dat kronen ik al hoe sprutst iets in 1944 op 8 december. Een van de 51 mensen die bevrijd waren uit de Ljouwerters strafgevangenis. Fokkema vertelt daar nog geregeld door op Squaln, om Ben. En ja, dat verhaal dat is iedere keer weer indrukwekkend op te jaren. Want dat was natuurlijk een hele bijzondere en hele gewaagde dier omdat van het verzet. Omdat zij het leven verloren door oorlogsgeweld, internering of uitputting. De krans wordt gelegd door mevrouw Rinsema, admiraal, en de heer Westerman namens de Indische gemeenschap. Het is drok in die Prinsentuin. Eigenlijk liep het er ook als dat het zo wat elke keer zo'n beetje is. Een verste ploeg meestal een keer wat op auto komen. Wat opvalt, en waar de televisieshow die zullen het beaanbekennen. Wat opvalt is dat er een heel soort jongeren binnen. Ben, alles net maar om terug uit de mem. Paak en Beppe. Een heel soort jongeren. En ze hebben een optje van het lezen van een krans van de gevallenen in het voormalig Nederlands-Indië. Omdat zij werden uitgesloten, vervolgd en vermoord in concentratie- en vernietigingskampen. Louter om wie zij waren.
De krans wordt gelegd door de heren Schabbing en Elbas namens de Joodse gemeenschap. Harry Wiersma, de stem die je hield die jaren, is de man die hier alle jaren. Voor alle militairen en al het koopvaardijpersoneel in dienst van het Koninkrijk der Nederlanden die zijn omgekomen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Een krans wordt gelegd door mevrouw Moorlach en de heer Moorlach namens de Bond van Nederlandse Militaire Oorlog- en Dienstslachtoffers. Harry Wiersma, dus de man die hier alle jaren de onkundigen ducht. Die het vertelt wat de kransen hier lezen, del zetten. En de heer en mevrouw Moorlach doen dat nou. In oorlogssituaties en bij vredesoperaties na de Tweede Wereldoorlog. De commandant van de vliegbasis, kolonel Verhaaf, en basisadjudant de heer Bijland leggen nu een krans. Dat is de top dus van de basis, de vliegbasis hier in Ljouwert. Commandant Verhaaf en zijn adjudant. Zij lezen de krans uitname van de Koninklijke Luchtmacht. Een instituut dat al zo lang verbonden is hier onder Sterk Ljouwert, in de vorm van de vliegbasis van Zels. Er is altijd een hoop militaire meesken die hier onwijs binnen bij het défilé en bij het lezen van de kransen. Kranslegging door autoriteiten. De burgemeester van Leeuwarden, de heer Vert Kronen, legt nu een krans. Hij wordt vergezeld door zijn echtgenote. Ja, het is burgemeester Kronen die kreeg zijn jaarlijkse tastspraak houden in het rand van de dierenbedenking. Laat nog maar zijn vrouw de krans en dat zal dadelijk nog dienen we toch een aantal oren. Burgerlijke instanties, oerheidsinstanties. En deze is dus van de gemeente Ljouwert, de stad die het juist zijn feest vierde. Morgen bij feest vieren zal, man die bij feest vieren zal. Maar Jood stilzit bij al die mensen die vallen binnen of oorsinds het slachtoffer worden binnen in de Tweede Wereldoorlog. Iedereen hier aanwezig in de Prinsentuin wordt van harte uitgenodigd om deel te nemen aan het défilé. Straks worden door de jeugd van Leeuwarden, door organisaties van oorlogsbetrokkenen en door overige instanties bloemstukken of kransen gelegd. Mag ik de loco-commissaris van de Koning in Friesland, de burgemeester van Leeuwarden en de commandant van de vliegbasis vragen het défilé te openen en ons allen voor te gaan. Dus hebben we dus wat voor een orenopzet kiezen. Het défilé dat nou plakvindt, dat is ik een beetje bedoeld om een beetje meer tempo te gaan aan deze bijeenkomst. Je zorgt dat ik wel dat mensen ervoor kiezen om ze staan nog gewoon de Prinsentuin te verlitten. Als ze net in het défilé maar in willen. Namens de jongeren van de Leeuwarden Schoolvereniging die het herdenkingsmonument in de Prinsentuin hebben geadopteerd, leggen Aisha Gupta en Wieger van Breukelen nu een krans en ze worden gevolgd door heel veel enthousiaste jongeren. Klasgenoten, geloof ik. Goed. Bloemstukken of kransen worden nu gelegd door organisaties van oorlogsbetrokkenen. De Koninklijke Vereniging van Nederlandse Reserveofficieren, afdeling Friesland.
De vereniging Oud-Militaire Indiëgangers. De Bond van Wapenbroeders. De Algemene Vereniging Oud-Personeel van de Koninklijke Marine. De Bond van Militaire Oorlogs- en Dienstslachtoffers. En de Vereniging Voormalig Marinepersoneel het Friese Merenland. Ja, hier achter me gaat het défilé nog even terug. We willen nog een hoop kransenlijn. Maar ik neem van deze gelegenheid gebruik om afscheid te nemen. We komen aan het eind van deze betinkingsbesturing, de dierenbetinking 2003 vanuit de Prinsentuin in Ljouwert. Uit naam van al de mensen die hier rond mij werken hebben, bedankt voor het zien en voor het jaren. En graag tot een andere keer. Overige organisaties. Politie Friesland.